Dit is hem, de Griene Michelinster. Restaurant Meerkas in Jestemar sleept bij de uitdrukking in Maastricht de onderscheiding binnen. En is de enige in Friesland met een Griene Michelinster. Onvoorstelbaar eigenlijk, hè? Dat het zo snel zo'n mooi compliment krijgt. En ja, trots natuurlijk. Ja joh, staat hier. We in die zin net echt verwachtingen dat we nog meer in de spotlight zullen komen. En we een opname in de gids. Dat vonden we al een geweldig compliment. En ja, we zijn eigenlijk naar Kerken hier sinds mei. En dus ja, toen we het podium op moesten komen, dat was wel heel bijzonder. Een Griene Michelinster is een speciale prijs voor restaurants die duurzaam werken. En daar zetten de eigenaars van het restaurant hard voor in. We doen gewoon ons ding, dat voorop. We hebben natuurlijk een hele mooie plek hier, waarbij we de moestuin hebben waar je echt doorheen binnenkomt. Dat vinden we heel tof. We hebben een voedselbos in wording. Ja, de hele plek is denk ik groen. We hebben wat samenwerking met scholen, zie je rechts van je nu. We proberen linkjes te leggen met het dorp. We hebben een aantal vrijwilligers die ons helpen met de moestuin. Ja, dat soort dingen. Ik denk dat daar, naast natuurlijk ongekend lekker eten, ja, dat meetelt. Maar geen de mal in de weg voor een oren Michelinster. Nou, het smaakt natuurlijk naar meer, maar nee, wij bloot op onze eigen manier dan. En wat dat snoertje, ja, dat vinden wij in die zin minder belangrijk. Het gaat er om dat we elke dag een restaurant vol gaan met mensen die het hier geweldig vinden. Ja, en als er dan een Michelin-inspecteur tussen zit die dat ik ervaart, ja, dat is natuurlijk perfect.